Er is geen schaarste aan brandstof op dit moment. Dit bevestigt Reshma Kuldeep Singh, minister van Economische Zaken. Dit zei de bewindsvrouw aan de hand van berichten dat er een brandstofschaarste dreigt bij service stations en dat enkele stations zijn gesloten. Volgens de informatie die de minister heeft van de leiding van Sol, is er geen sprake van schaarste aan benzine. Wat de reden is van de sluiting van de service stations, is volgens Kuldeep Singh niet duidelijk. Ik heb zaterdag was dit al het geval dat er een aantal van die service stations aan het sluiten waren. En ik heb de manager gesproken van Sol. En hij wist me te vertellen dat er geen schaarste was en dat hij zelf ook niet wist waarom de pompstations aan het sluiten zijn. Dus ik heb toen ook aangegeven van ECD gaat dan optreden. Als er geen reden is om te sluiten, zal ECD optreden. En ik heb tot vandaag, ik heb pas vanmiddag laat weer vernomen, vanmorgen waren ze wel open en vanmiddag laat heb ik vernomen dat er weer pompstations aan het sluiten zijn. Maar ik heb geen informatie gehad dat er een schaarste gaat zijn. En ik vind, als er een schaarste moet zijn, dan moeten ze dit aangeven aan het ministerie. Desnoods aan het ministerie van Economische Zaken of aan het ministerie van Financiën. Want zaterdag wist Financiën ook niet dat er een schaarste zou optreden. Dus ik weet niet waar het ligt, maar GoTo heb ik net gesproken en GoTo heeft geen schaarste. Dus morgen ga ik wel vragen of later op de avond bel ik wel even met de manager weer om te vragen wat er aan de hand is. En, want als er geen schaarste is en er wordt een zogenaamde schaarste gecreëerd, dan zal ECD wel optreden. De minister maakte duidelijk dat er maatregelen getroffen zullen worden tegen de maatschappij als ze de gemeenschap zonder gegronde reden willen duperen. Ze heeft de Economische Controledienst al de opdracht gegeven om te controleren waarom de pompstations hun deuren hebben dichtgehouden. Zolang er geen schaarste is of er geen melding dat er schaarste is en tot zaterdag kon de manager me garanderen dat er geen schaarste is, dan zal ECD wel zwaar optreden. En, ik heb ook gezegd aan de manager, dan gaan we maar vergunningen intrekken. Want we kunnen niet saboteren, toch? We moeten rekening houden dat we, dit is geen spelletje waarmee we bezig zijn. Dus we moeten wel rekening houden dat we niet opzettelijk schaarste creëren, want dat is een economisch delict.